binnen en buiten het Koninkrijk der Nederlanden. Om, hoe donker en moeilijk de tijden ook zijn, te blijven vertrouwen. Net vergeten. Met name het deel in het beeld in de Tweede Wereldoorlog. 24 weken lang, Else Tongesdieting van Saus bij Radio 1 horen. Presentatie Geert van Thun. Goeie en welkom bij aflevering Jongetje van Net vergeten. Verleden week hebben we het gewoon over baan in oorlogstijd. Ik jong praten we over dat onderwerp, maar dan tastspitst op één baan, maar een huid die lid weer van de NSB. De NSB oprichtte op 14 december 1931 door ingenieur Anton Adriaan Mussert en Cornelis van Geelkerken. De NSB kreeg de wien in de ziel door de striemende economische situatie van ons land. Na een grote groei van de partij in de jaren van de oorlog, was het stadig duidelijk dat de NSB een fascistische organisatie was. De weerstand in het politieke en maatschappelijke leven van de NSB werd heel iets groter. Direct na de oorlog werden die weerstand en alles wat NSB weer ter uitering bracht, door het vervolgen van mensen die het lid waren van die organisatie. Maar daar bleef het net bij. Ook de band van oud-NSB-leden werden nog dagelijks confronteren met de kar die het haar orden maken hadden. Ontjoerd de data ondervinden die band de gevolgen van het feit dat de oude lid was binnen van de NSB. Geen schuld, wel straf. Aflevering Jongetje van Net vergeten, joen oer NSB-band Jijtske Zus Wassenaar. Jetske staat gauwers bij de Tjerkhofsmoren. Er is een plak dat een steen uitmist en in dat gat zit ze mooie dingen. Mos is er te vinden en ik hoor lietse plantjes. Ze zieken daar bij school. Het is voor haar een veilig plakje. Huis en hiem en stritten binnen dat voor haar net meer, omdat haar huid NSB'er is. Ze vielt om haar heen en dreiging. Haar familie wordt heel dit meer skouderen. Ze gong dat door de laatste jaren van de oorlog. De oorlog wordt er gauwers zijn. Het is oors als aan 50 jaar in. Op squallen wordt er nog wel over verteld en van de televisie binnen ook wel uitsturing zo de oorlog. Soms wordt er wakkere heldhaftig hoordien. De laatste tijd komt er volle meer om denken voor hoe het meesken had hoeveeld hebben. Want oorlog is verschrikkelijk. Hoe volle leed het mij brengt, kennen we nog alle dagen zien en jaren. Houd dat dan neer weer op. Wij jaren jong, hoe een famke had hoeveeld had. Dat famke van doe is nou zelfs mem en had been. Voor die been had ze een boek schreun. Alleen een voor haar been? Nee, het is voor ons alle jaren. Het leed van haar bennenjaren wordt in dat boek toch binnen eigen sjoen. We krijgen zo'n scherp beeld dat je een ogen griept. Wat kennen meeske me koor en haar ben het ondwaan. De blieden zo de bevrijding wie geweldig. Maar is het maar de wraakzucht soms net wat al te vier gong? Het had jetske diep rekken en het rekt us nou, ouden en jongen. Het is voor elk van us om van te leren. In de studio jong dus een gast, Jijtske Zus Wassenaar van 12 februari 1937. Zus Wassenaar is een oud inwenster van mijn naam. Ze woont op dit tijd in Terwispel. Haar huid weer lid van de NSB en haar mem weer daar op Tjen. Na de oorlog had de huid van mevrouw Wassenaar 3 jaar ver zitten. Zus Wassenaar had als band zelfs ondervonden dat zij als band van een NSB-huid toch een protte mensen net accepteren waard. Ontjoerd de data ondervindt zij de gevolgen van de kar die haar huid eer maken. Mevrouw Wassenaar is lid van de werkgroep Herkenning, in welke groep zij een prototype krijgt van band maar eenzelfde verliezen. In kwartenzeel van Zus Wassenaar een boek verschijnen, Het pak van uw huid. In dat boek beschreeuwt zij vanuit het bandwezen haar eigen situatie in de oorlog en krijgt ernaar. En ze is hier in de studio. Welkom. Ik wil beginnen met de oorlogstijd zelf. Je huid weer boer, NSB-lid, maar je mem die weer daar net gelukkig mee, hè? Nee, beslist net. En daar was vaak over praat, wat wij net terug begrepen. Mijn broer wie 2 jaar jonger als mij. Ik wie op het eind van de oorlog 8. Hij is 6 dus. En ja, wij snapten het net terug, wat zij het dan doorheen. Dus mem zei dan altijd, oren ben op tijd lid worden en mijn huid woord dat net.
Hij is die misschien een beetje onder invloed van zijn eigen mem, die het ook lid weer. En zijn broer. En zijn broers vrouw, mijn moeke. Dus ik denk dat het elkaar wat beïnvloeden, hè. Maar mijn paken weer dus minder, hier trekt net zo op steen. Had je sjoggen naar NSB-leden, dan had je NSB-leden en NSB-leden. Wie de fanatieke groep die het daadwerkelijk hulp verlenen aan de Duitsers. Hier steeds maar de Maairinners. Die laatste categorie met wie hem uitpleert. Zo zeg ik het al. Ja, beslist. Ik zou net weten wat die man dien had, wat oren misschien dien had, meestal vrede. Dat heeft hij beslist net dien, daar ben ik wel wist van. Hij is gewoon lid west. Meer weet ik eigenlijk. Als je dat wel weten willen, dan kan je dat weten komen bij de afdeling bijzondere rechtspraak in Den Haag. Maar daar kan je alleen nog toegang krijgen als je dus een BN binnen van een NSB'er. En op doktersadvies, er net. Heb je de behoefte gewoon om dat nog te weten te komen? Eigenlijk net. Ik ben er wel wist van dat hij niet... want dan hier wij het weten maar. In mijn boek heb ik het beschreven. Dat er één keer dus wat dien had. Wie het huis gewoon te liet. Mijn man weer de poer op het zin. Toen had er dus mooi de WA meesken en de groene politie. Zat ik het onthouden hebben, maar ik weer nog jong vanzelf. Het er achter onderdoeken zo geweest. Toen had ik zijn pak om hand. Het boek heet dus ik het pak van uw huid. Want dat boek, dat pak speelt wat een rol in het boek. Dat hong letter in een kast en dan mochten wij net mijn vinger aankomen. En mijn huid had het bij mij weten ik nooit weer aan had. En na de oorlog heb ik van het busgroentje een gymstickpakje ervan maken. Dat heb ik aan had. Maar het krijgt zo aan je neemt, het krijgt zelf ook al heel in een boek uitbrengen. Het pak van uw site. We hebben daar een aantal fragmenten van. Eerst net zo vaak, maar stadig gewoon meer is er hoe die ek loftalarm. Van master matten ze onder het vensterbank in de morgen aankroepen. Alle bijen kennen er zelfs net zien aanlezen. Die het oer binnen matten onder de regen banken kroepen die het dichtst bij het ruut stiert. Jo, het is stek weer alarm. Jetske zal onder het vensterbank kroepen, maar jet in een... Je wai, do hast luzen. Ze schrikt. Is dat wel zo? Ze zei mem uit squallenwaai dadelijks vreetje. Mem komt haar hier dus alle dagen maar de luzen kwam. Het is hetzelfde famke dat haar leesdags maar een stok sloeg. Ze raapt doe NSB'er. NSB'er. Ja, het is dus duidelijk dat het feit dat je huid bij NSB'er weer net aan andere mensen voorbij gaan, echt net aan de baan op squallen, heb je een protte hinder van hoor. Je sla je er terug als baan en letter. Ik, nou je over de 50 binnen, dan begin je eens weer rond te zien en dan besef je het misschien vol duidelijker hoe dat toen krijgt om een tagon. Dat is altijd met mij zagon en ik denk dat dat maar de meeste zo is. Ik heb er de laatste keren ik gauw eens mooi wat ze hadden maar of een paar keer maar wat ze hadden maar oerhand. En die is psychiater en die zei dat is heel logisch dat je een keer boven de 50 bent dan zie je op je leven weer rond en dan zie je het en hoe wie het nou eigenlijk. En ja, zodoende ben ik nou begonnen te schreeuwen of zie je dat misschien net die en dan ben je dwaande mooi nou je te handhaven meer. Ja. Maar je beschreven in je boek een aantal hele duidelijke situaties waarin je zei van ja, je bent baan die het weten van haar noorden dat haar huid NSB'er is en die ter op squallen naar handelen het fragment krijgt NSB'er, ja. Maar oorzaak je bent iets squallen wij wel eens opvangen terug oren baan die je dan in de koorslaan wonen omdat je NSB'er bent. Ja. Dus binnen een aantal dingen waarvan je zei ja heel duidelijk doe je er al hinder van. Dat is nog griezelig zo wat gebeurt.
In Friesland misschien in verhouding minder als in de rest van Nederland. In de grote steden is het verschrikkelijk zo wat gebeurt. Dat weet ik zo dat ik bij die werkgroep ben. Maar bij jou ook dus? Ja. Ja. Wel wat. Maar ja, dan sla je er toch in, hè? En ben je accepteert gauw een bepaalde positie, hè? Je zoon kreeg al, je mem die wie er net zo gelukkig mee. Hoe kwam je hem dat te weten? Je hem hadden daarover praten? Of. Ja, vooral jongens, hè? Want wij op bed lagen, mijn broer en ik sliepen dan bij elkaar. En dan denken ouders vaak, nou dat jij er ben net meer. Maar wij jaren het wel. En Ben viel ik meer sfeer rond, denk ik. Die zit net echt naar woorden te luisteren, meer naar de toon waarop ze zijn worden. En daardoor bepalen ze dan de sfeer. En als ze het net begrijpen. Wij kropen dus dan vaak maar de hollen onder de tekens. En dan moest ik mijn broer een verhaaltje vertellen. Omdat men dat net meer die de laatste tijd. En waarom net? En waarom wie ze altijd lelijk op elkaar? Wie de gouden strijd hoor? Ja. Ja. Ik denk, joh, de dag als zoiets gebeurt, dan zo'n zulke mensen misschien uit elkaar gaan. Dat wie vroeger zo botte gewoonte net. Hè? Nee. Maar in ieder geval weer een protte argwaasje over het feit dat je hem uit NSB'er weer en je hem dat absoluut net die goed mag kon. nee. En ze stier eigenlijk finale linnig. Haar familie die kwam net meer om ons huid. En zij ging net meer naar haar familie daar. En de rest van haar mannes familie, die kwam dus wel al hier bij elkaar. Ik denk soms was dat het zijn beste tik van kregen. En dan begrut het me dat ik was. Want het meisje is nu 86. En nou ja, en dan aan de andere kant neem ik het haar soms ook griezelig kwalijk. En mezelf. Dat wij toen nu zouden een keer weer om weer. Uit het kamp wij. En wij weer om weer in het dorp. Waar ik binnen. Dat zij en de band mijner us had eigenlijk nou pesten hè. Maar het feit dat hij dus die pro-Duits west is en wat die Duitser toen al hier uitvretten had, ja dat wisten wij toen in de oorlog net als band zijnde. Maar daar kom je dan later achter. Het is een soort van, identificatieprobleem. Doe dorst het net, zegt mem. Das lid bist, das nog dat deronta. Maar das mij de WA op stap giest, dat dorst net. Ik ging 1 keer mee. Die s'morgens wat handelen zwaar je ervoor dat alles je zo krap is, zegt Heid. Doe wist wat er maar zulke mensen barren ken. Ze kennen de doorn net meer alleen nog uit. En al hielden al geen tjustere diekjes langs. Hoe vallen van die meisken die het met de WA op en uit gaan zo'n al net liquidaire wezen? Jetske begreep er wel eens niet van. En ze zei ze hem, wat budget maar het was net verder te vregen, want hij had zijn handen trillisa. In een gooit er mem een etenspan in het gezicht. De pannen valt stikken op een groen. Mem draaft naar de wasbak in de hoeken van de kamer. Jetske en Tjerk beginnen tegelijk te goelen en gaan jonken mem staan. Elk pakken ze mem bij de rok beet. Tjerk draait hem om, maar houdt mem stief vast. Hij zei, houdt mij mem net slaan. Fragment uit het boek, heel duidelijk voorbeeld van wat je zeker kennen van de zaak min of meer escaleert in die zin. Hè? Ja. We hebben het even nog gewoon op squallen, BAM, die plegen onderwijzers. Ja, dat is letter pas, dat wie nooit oorlog. Ja, net tijdens de oorlog. Nee, dat ken ik mij tenminste net meer in het zin brengen. Ik zou het net weten. Nee. Die hebben op een bepaald tijd wordt het bevrijdingsdag. Dat is voor jou een dag die het in het geheugen grift zit, hoe moet je dat zeggen? Nou, dat is een apart verhaal.
dat is nog net zo lang, van 89, toen was ik een keer verskorende lelijk. Op 4 grote meisken, die een famke van 12 jaar besoren mieteren. Ik was zo verschrikkelijk lelijk en ik probeerde daarvoor dus steun te krijgen bij andere meisken. En die reactie, daar was ik eigenlijk nog lelijker terug of moeder lezer. Want die meisken die van ja, wat heb ik er met te maken? Of daar bemoei ik me net mee. Of nou, dan moet zij hun maar redden. Ik stie alleenig. Maar dat famke eigenlijk, zo viel ik het. En toen het bleef, vreeg ik mij al waarom bleef ik nou zo lelijk en worden die oren net, of die bemoeien hun er helemaal net mee. En toen hield ik zo'n soort van associatie. En stond ik bij die werkgroep binnen, dan jij ik die verhaal meer. En het is misschien heel wonderlijk om mensen zeggen misschien, nou, maak je mij wat wees. Maar ik ging een keer op een jong petit op bed, omdat ik wat astmatisch ben. En ik werd benauwd en toen met de neus en de eigen uit wat koortsig. En in die zie ik mezelf erin als een famke van 8 jaar. En dat dus hard oppakt waren. En ik wist correct wat ik zei, hier wat ik dien, hier wat dus mem zei. Ik wist het precies. Ik kon het zo opschreeuwen. En dat heb ik dus de oren daar dien. En toen, voor daarna hier een familiebijeenkomst. En daar weer wat ze hadden maar ik. En nog nooit heen wij het door de oorlog gaan of hoe die zei. En toen ineens zei hij mij van, hoe heeft u dat eigenlijk verwerken? Want er ben een berg van die ben wel 80% van het hele omland steeds met dit psychische probleem kregen na de oorlog. Nou, ik zei, het is heel eigenaardig, maar ik kreeg een stik erover opschreven. En toen zei hij van, mag ik dat eens lezen? En dan heb ik het hem thuisgestuurd en toen belde hij me letter weer. Hij zei, dat is wel een aardig of een goed verhaal. Toen moest het Bouke Aldenhoff lezen laten. En ik kon hele Bouke net. En het blikte dat die dus maar 4 minuten van mij afwennen. En toen heb ik die lezen laten en toen had het in Jerstien, dat is een Fries literair tijdschrift. En ik liet het mijn beide band lezen. Mijn beide jongste band. En mijn jongste zoon die zei voor het dadelijk van, je weet er wij helemaal niet van, je met me volle meer over vertellen. En mijn dochter die het heel graag lezen, maar die zei nou, gaat dit ik verder. Ik denk, nou dan wil ik wel eens proberen, beziek je om daar meer over op te schrijven. En ja, toen goed erover nadenken. Ik had er naast mijn bouwkoer gaan. Ik zou misschien een boekwerk kennen. Dan hebben we subsidie omgevraagd. Het bouwkoer me een beetje geholpen, want ik wist helemaal net hoe dat moest. Net de ging mij net om mijn centen. Maar ik had dat jou een provinciale subsidie krijgen. En je hebt het boek in je kleer en je stapt er dan mooi naar een uitjouwer. Dan krijg je zo'n uitjouwer ik makkelijker weer subsidie om het uit te gaan. Want je Fries is maar een liet taalgebied, dus dat kan net gauw uit, een boek. Nee. De vrachtauto op het dik is een vreemde auto. Er zit ook net een gasgenerator op het dak, liek als die van Germ Vrachtrieder. Ze viel in hier 2 handen voor haar eigen. Maar zocht eerst nog krekt dat hij met de jerms omheen hoe de bregen draaft. 4 man met elk een geweer in een hand draven om hem heen. Het binnen de hand van Tabesi mem. Ze kroept stieft in haar oon, maar ze wil net goelen. Ze moet goed jaren, als ze huid ik deer zitten. En waar is mem? Is zij nog thuis? Hel ze haar aanstek op of bleef ze thuis? Maar waarom stien er dan 2 kruisen op het door? De vrachtauto riet voort, maar er is net sketten. Ze brengen je hem huid naar Tjaintgenta, zei Tabesi mem. Daar brengen ze alle NSB'ers heen. En mem? Waar is dus mem? Dan moest maar gauw naar huis te gaan. Je mem zal nog wel thuis wezen, die had ze net meegenomen. Maar Pake wel? Ja, Pake wel. Maar die komt vers gauw weer om je mem te helpen.
Het is alweer een jongetje van net 40. We praten hier met zus Wassenaar. Zij is band van een NSB-huid. Daarover praten we. We praten straks ook nog over haar lidmaatschap van de werkgroep Herkenning. We praten, en dan liet ik fragmenten van Jerre, over haar boek Het Pak van U's Huid. Wat wij Jerren, niet is correct, een fragment uit het boek, wie het moment dat je hem huid dus oppakt is. Ja, zo'n moment, dat hij dus heel bewust mooi maakt. Dat is gewoon verskorend. Je weet er helemaal net eigenlijk wat het inhoudt. En aan de andere kant dan viel je hoe dat al je komt. En toen ik het opskreun, toen is er ook een schof geweest. Daarna, de stukjes die ik daarna opskreun, dat weer een exact verslag van wat er badde. En daarvoor, dan kon ik gevoelens van het famke boven hellen. Dat kon ik echt wel bedenken nog, hoe ik me voelde. En daarna werd het gewoon, ik heb bij Glieks dat hartsteekoorde ongeteed, ik loop voor 4 keer op een naai opskreun. Dan dacht ik, er maakt nog wat bij. En ik kon het net vaarlijk krijgen. En toen heb ik er weer mooi wat hoe praat. En toen zei wat het is heel logisch eigenlijk. Dat ik daar geen gevoelens bij bedenken kan. Voor het na de oorlog wie het eigenlijk een oorprobleem wat er onder water wie. Op het eind van de oorlog merkt of veel aan famke. Doe jij er net helemaal bij. Je wil wat schouderen. Dus dat is de sociale acceptatie, zeg maar. Daarna, na de oorlog, wie het meer levensbedreigend. Dat is wel een groot woord, maar dat is gebeurd. En dan ben je die veel meer als wat er jet en maar worden daarop aangeeft. En het wie ik dat wij, dus men moest achter en voor wezen doen. Tijd moest gebeuren, die kei moesten molken. Dat wij mooi aanpakken moesten. Dus je nam als het ware een taak van de grote meesten oer, gedeeltelijk. En toen zei Watson, ja, die gevoelens ben er wel, die heeft ook wel, maar die heeft ook volle verder voortstappen, die krijgt voort net boven. En hij haalde nog voorbeelden uit de psychiatrie, hoe ze dat dan maar ben, dit volslaan naar een griezelig emotionele gebeuren dichtklappen, hoe ze dat dan boven hellen. En dat nemen ze dan een dekconflict. Maar dat is wel een heel verhaal. Ik weet niet dat ik dat... Nee, dat moet ik even mijn schouwing letten. Omwille van de tijd en omwille van het onderwerp van Joen. Want als je hem hard weer dus oppakt, dat krijg je heel goed mooi. Die bedriegende situatie, denk ik. Maar echt uiterlijke zaken. Haken kruisen bij hem op het dorp? Ja, dat was de maas van de dag van de bevrijding, de dag daarvoor. Toen het hele dwarbuis op het dik staan en die rapen van alles. En die gooiden rommels in de ruten aan. En wat net in het boek staat, toen is hij dus maar die WA opstap wist is, de oren dags, staan de grote potten groene schepen buis op de zolder. En dat vind ik dus wel heel bewonderenswaardig van uw mem, die hier net een stukje schip in de huis, het hier al jaren net. Ja, naaimmaken, surrogaatschepen, dat wie kleren klaar eigenlijk, hè. En die kwam er net aan die schepen net. En waar ze net van broeken. Maar toen die meisjes dus bij u rommeltje in de ruiten gooien, is die niet in ruiten je en toen rekken dat gedienstmarig. En dat het ze worsten moest schepen van uit die potten. En nou ja, toen we dat dan weer skien en de oren daar toen zij van bed kwam, ja, toen weer de verve weer naar vast, de dripte nog. Dus die twee grote reden kruisen. Maar ze hebben het net helemaal goed weten die dat dingen, hè. Want uw mem is het dus nooit lid geweest en die is ik nooit oppakt geweest. Nee. Je paak is wel oppakt. Ja. Maar die hebben ze heel gauw weer vrijlitten. En dat weer wel een hele uitkomst. Want ja, die heeft altijd boer geweest, dus die pakte voort weer mee om. Alleen, het wie van die man ik net makkelijk vanzelf. Toen hij bij zijn huis kwam, dat zie het vol evacuees. En die mensen die waren heel goed voor hem verder. Hij mocht op het zolderkamer sliepen.
Maar overdag kwamen we dus bij us. En die van alles. Hij helde mij de arbeider die wij toen hingen, een hinder uit de bouwhoeken van de ongetijd. Dus mij zijn eigen hinder, dat wie toen vaker gebeurde dat. Dan hellen als je die bouwboeren die hingen dan net zo vol om handen. Dan moeten ze hun hinder wel eens missen. En dan was het in een gruithoeken in ongetijd broekt. Ja, Paken kwam dus gewoon bij hem. Of Oerdijs. kwam bij hem oerdijs. Ja. Op het bedrijf, ontwerk. Ja, ontwerk en eten. En jongens gingen weer, na eten gingen weer naar dat kamerke. Daar in Paken. Is hij weer vrij? Ze haar Paken loslaten. Jetske springt van de bokhouwer en draaft naar Paken toe. Paken, Paken, raast ze. Paken rent maar de regen omgeer. Hij sjocht haar wol en pakt haar hand, maar hij laakt het net. Paken rent mij haar aan de hand naar zijn huis. Paken, zei ze, daar zijn nu oren meisken in Paken zijn huis. Paken kan wel maar naar u staan. Kom maar mij, Paken, dan gaan we eerst naar huis mem. Paken rent net meer zo hut als oors. Is Paken wurg? Had Paken nou een rond waar is Paken wijkaam? Als mem Paken sjocht, mat ze goelen. In Paken dus. Die kwam waarom? Duidelijk onslaan. Keer, ik weet het boek Helly. Zodanig dat hij een ons geen lippen maken had. Ja. Wat voor baan hier mooie Paken? Als ik het boek lees, heet ik, ja, die een echte Paken veel. Ja, beslist. Wat ik er nog van weet, dat is dus al een heel schotling, week 8. Ja, hij kon ook griezelig turnen zelf. Hij hier de rekstok en de ringen onder in de score hingen. Hij wist een soort van bloemen en planten. Hij vertelde erover. Het was een zeer goede man. Ik denk dat er wat overheerst was, is trouwens Beppe. Ja. Nou, daar wil ik liever net te lang over praten, want dan ben ik een beetje emotioneel. Ja. Hij kon er duidelijk net over. Hij het... Zie je zelf waarom? Ja, de situatie die toen ontstaan is? Het weer een ongriezelijk onwisse situatie vanzelf. Hè? Dus je eigenlijk zei, nou ja, die beide jongens van jou, die krijgen de eerste straf. Dat waren, ik dacht, toen heel protte meisjes. Ja, die landverrieders. Het voorletter wat daar. Maar dat kon die man niet weten. En doet wij dus letter na de ongetijd. Meesten bij ons in de huis kregen dit alles opschreven, hè. Dat nemen ze dan geconfiskeerd. Ja. Toen moesten wij erbij. En dan kwamen, ja, je moest uit van de preert zo. ja, daar kwamen een zetboer op. Ja. Dat is bij al die meesten gebeurd, hè. Ja. Er komen dus mensen bij hem in de huis op een bepaald moment. En die komen Ja. alles opschreeuwen. Ja. Viel je dan als ben je van, dit klopt het net? Hoe heel dat viel? Als je dat weer nog, dat eigenlijk dat stukje dat ik exact opschreeuw wat er voorvalt. En je probeert je mem te helpen. Zo vol mogelijk. Daarna komt er een keer in dat oren dwarp dat je eigen reactie loskomt. Dat is volgens de psychiaters, dan klopt het. Ja. Helemaal grut wordt. Ja. Want ja, dat ervaar je dan als ben je vanzelf net zo. Maar het is wel, het zag je dat ik te gaan eigenlijk. Je hoort je grutter als dat je binnen dan ouder. Er binnen 2 man bij mij in de huis. Ze hebben allebei een hoed op en een deftig pak aan. Ze hebben ook nog een vierkante leren tas onder de heren. Er staan 2 fietsen in de moeren. De ene fiets is heidsines. Jo moet hier Nijweken wij. Wij binnen hier komen om alles op te schreeuwen in de achterrijn en in de voorrijn. Hier komt een zetboer te wijnen, zei een van de 2 maal ietsje mem. Alleen je eigen kleren maar je meenemen. In de vakkamer werd de kachel, de stoel, de bank en de tafel opschreun. Het theekastje met het theeservies en de radio. Jonk aan de radio stiet haar poppenkop.
Die werd ik opskreun. Nou begint men te gaan. Kon die band er wat ontwan? Mag je die alsjeblieft haar boetes goed houden? De boel opschreeuwen is natuurlijk dek in al die zaken. Je moest van het players oor. Je moet naar hem oren pakken in Ja, Werpeta, ja, in ja. Oordwarp. Voor duidelijkheid, in het boek neem je ook de naam van het dorp net. Weet je wel de naam nemen van het dorp, is dat een gefingeerde naam. Dat doe je Ja. bewust omdat je het dorp dat je wennen hebben, mensen daar nog leven net beskeren willen. Nee, ik ben nog heel wies, maar het waar. Mijn broer wen het er nog, mijn mem wen het er nog. Ja, die mensen in dat dorp ken ik net zeggen dat die u ooit wat kwee aannamen. Nee. Nou ja, het weet wel vanzelf. Je wennen op een cirkelplaats, dus er zijn 2 bakkers in het dorp en die ene bakker wie het cirkelvoogd. En de oren hier lekker de koekjes, maar die kregen wij net. Wij moesten dus van die bakker die het cirkelvoogd weer de koekjes eten. Ja, zo direct nog in. Ja. In die tijd, dus na de oorlog, krijg je heel degelijk te maken met bij een onderwijzer. Ja, die niks van NSB bij hem hebben, maar die dat eigenlijk heel duidelijk vieren dit, hè? Ja, ja. Ja, dat wie wel echt. Ik denk dat ik daarom altijd een hekel aan rekening houden heb, mijn hele leven lang. En dat ik heel lang dacht hè, dat ik dat net kon. En ik ken het al eigenlijk wel wat. Maar ik reken het altijd 100 keer weer na en dan denk ik, klopt het dit wel? En dat hoor je. En dat is er echt net uit te praten. Ik weet dat is gewoon het gevoel. Het heeft niet mooi verstaan aan redeneren dan meer te mooi zien. Dat je er helemaal boetenom. Dat video aan wat toen bad is, maar die onderwijzer. Misschien kun je vertellen Ja. wat de ervaring weer. Nou ja, ik kwam daar voor het eerst op school. Derde klasse, zie ik toen. En ja, wij moesten rekenen. En die band die begonnen te rekenen. Die som hier ze de week tevoren ik al aan. Ja, en dat weer een fjouwerkant. En daar zit boven vakjes en daar die een cijfers in. En aan de ene kant die niks cijfers. Maar hoe die som moest, ik wist het net. Die ben wel dus. En ja, ik denk, dan maak maar eens vrede. Nou, en ja, toen escaleerde dat. Ja, dat mag de meesten dan maar lezen in het boek. Dat vind ik wat emotioneel om dat nou te vertellen. Want daarna kwam wel weer dat gevoel boven. Van dat famke. Als je dat boek lezen. Het gevoel wie ik dat ik alle nachten wie het weer. En dat jij een heel soort van ben die dus zinslagen te verwerken krijgen. En dat maar die een, dat ik daar na een week thuis geweest ben. En dat ik dacht, ik ga nooit weer naar school. Ik wil nooit weer naar school. Dus ik moest achterom zitten, ik mocht niks vreten. En de rekensom, er waren een rode streek erop zetten. Zonder dat ze naast waren. Zo is mijn ervaring. En dat is ik de enigste persoon die ik bij de echte namen neemt. Ik weet net wat er nou leeft of wat er net leeft. Ik denk dat er net meer is. Ik vind het wel een hele mooie reactie die ik een keer had. Dat je gewoon goed, het is heel cru misschien, maar ik kwam een keer bij Boukje Witsma, een bekende dichteres. En dan hiek het maar haar over dat boek dan. En ze zou best al plegen, het onderwijzers. Toen vertel ik dat van het rekening. Ze zei, leeft die man nog? Ik zei, ik zou het niet weten. Ze zei, als hem nou een keertje komt namens mij, slaan hem dan heel het lik midden in het gezicht. En dat vind ik wel een reactie. Nou, die dacht hij wel gewoon. Ja. Heel simpel. Heel cru. Ja, dat wie hij hekking. Kees zei dat. Ja, Jim Ben. ja. Maar dat is een soort gebeurd. Dan steekt ze voorzichtig de vinger in de loft.
Zo zit Jetske daar een heel skoft. Soms sjocht master wel haar kant uit, denkt ze. Maar hij vreegt haar net wat er is. Op het laatst viel haar erem zo, als wie de hel te zwidder. Ze dacht de haan weer naar onderen. Even later rent master haar kant uit. Misschien sjocht er het nou wel. En ze dacht de vinger weer omheeg. Zuntje zei ze, master, ik ken deze som net. Master griept samen haar schrift en rekenboekje en smiet het in een hoek op de achterste bankdel. Onderwielen zei er tegen haar, "Do bleef snij en in plak is daar." Hij wiest met de megere vinger naar de achterste bank. Ze giet er met de holle verdeld zitten. Voor haar zit een grote jongen, daarachter wordt Jetske haast waai. Ze denkt, misschien, heel misschien laat master mij de som naar squaaltijd wel uit. Maar tegelijk begint ze te twijfelen. Is het omdat, als de oren bij en boeten binnen, maar zij maar het schrift bij master komen. Hij houdt de haan op en zij laat het schrift er riepen teert in. Hij sjucht er net naar, maar klapt het dadelijk dicht. Wilst hij maar een vinger naar Jetske wiest, zei er. "Do meist mij nooit en ter nimmer wat vregen en nou eruit." Mooi zus Wassenaar. Je komt op een bepaald moment weer thuis. Hoe zeg je dat je nou trouwens? Ja, eerst dacht ik, dat is, nou, dan wordt het weer kreks als het jeder west het, is alles voorbij en dan is het weer het zin. Maar dat, eerst gaat het wel, maar later dan kom je de stade gewoon achter wat die Duitser alweer uit heeft het. En ja, dat neem je die huid onbewust kwalijk. Mijn broer, mijn zuster, alle drie eigenlijk. En mijn mem. Ik en nou hij er net meer is. Nou denken wij van, ja, dat hier alles oors matten. Daar hier we eens goed op praten matten. Je hebt er nooit op raden? Nee. En dat is bij al die banden eigenlijk zo. Dat wordt dus net op praten. Dat is een taboe. Ja, hij had 3 jaar voortwest. Je gaan we nou eens een keer een brief van hem horen. Wie je ook zo blieft mij dat hij een brief schreef. Ja, dan komt hij weer thuis bij je, denk ik eerst. Ik blied, Ja. als ben. Ja. En sta er gewoon. Zie je dan, ja, wat als ik een beschutting west had? Hoe maakt dat zien? Ja, je leert op squallen, hè, wat die Duitser alweer uitspoken heeft. Je ouderen die konden het al wel weten, maar wij weten ben. En ja, je hebt die in een oorlog, je zei, moest dan een mustard jaren. Die heeft de witte lood om. Nou ja, dat wie wat gebral, dat jij ooit ben net nooit. En wij, wat wisten wij van skiernis al? Ja, achter je binnen. Nee. Niks. En als je het 3 jaar later, ja, dan hing je op squal alles wat je hebt. Dat is een volle letterbad. En mijn broer een keer op squallen dat ze toen politiek hier en dat ze in hem zei, daar was die stil, maar dan komt ze uit het verkeerd neerst. Dat soort dingen. Ja. Je hebt er dus nooit op raden. Hoe hij dat zelf net? Of hij hem dat scherm bewust omheen laten? Eigenlijk nooit eigenlijk. Ja, is grappige dingen die ze in het kamp beleefd hebben. Dat ze daar net roken mochten en dat eigenlijk toen hij niet een verschrikkelijk sterk was. Want dan hier een psalmboekje en dat broeken zoals vloeikens. Nou ja, die dingen. Maar na de oorlog, die man die wie triest. Vond ik altijd. Hij had geen eigen mening meer. Ik wist dat eigenlijk net, met mijn zuster het nou eens een keer zijn dat er een dag wie dat er stemd worden moest. Daaronder het land in. Want juist wie het stemrecht kwijt, hè. En ze hebben het later weer waarom kregen. Hij kreeg eerst geen paspoort dat er naar het buitenland mocht. En zodra ze toen
ze een paspoort krijgen kon, toen ben ik naar het buitenland daar geweest. Dat Ja, ja. vond ik wel mooi. Maar ik weet nog dat wij een veearts hien, veearts Kleinjan, die wie SS'er was. En die kreeg het net. En die vreeg zei dan wel eens van, hoe heb jij dat gehad? Maar die redde dat dus net. Maar ja, dat is ik net zijn beste vergelijking. Nee. Je zei, daar had ik nou nog wel een spiet van, dat we daar doen net over praten. Hè? Ja. Maar het is heel, nou ik bij die werkgroep ben en dan praat je als ben onder elkaar en mooi oer. Het is nergens bespreekbaar geweest. Nog net. Ik wil die mensen vaak net erkennen dat ze fout west binnen. En dan wil die ben die wil dat er al uitloeken. Dat redden ze net. En dan is het heel fijn dat je als ben onder elkaar daarover praten kunt. Ik viel me daar gewoon wat tussen. Bij zo'n praatgroep. Op het moment draai ik net mee hè, in een groep net. Maar ik ging wel vaak naar die landelijke weekend van de werkgroep. De geschiedenis vind ik nieuwsgierig hoe het ontstaan is. Wanneer ben je met de werkgroep herkenning in aanraking komen? Wie dat in 89 doet je van Ja. jezelf in je stappen van, hé, wat ben ik leuk? Ja, Waarom ben ik zo daarna, leuk? Ja, dat vond ik al eerst. Kijk, als je dat geen tafel meer. Ik ben daarom maar het verhaal bij Bouke en Aldenhof. Maar ik dacht gelijk zeker een keer in de kranten dat adres van die werkgroep staat. In diezelfde tijd. Ik wist wel van het bestaan van zo'n groep al, maar ja, dat wie ergens in Holland. Nou, en het wie een telefoonnummer in Drachten. Nou, ter Westbeluid vlak bij Drachten. Ik denk, nou, dan bel ik eens heen. En dat wie een vrouwmeske die in 1950 binnen wie is. En dat begreep ik net, wat voor probleem zo die nog maar de oorlog hè. En ja, dat had ze mij proberen uit te lezen. Ik begreep dat wel een lief beetje, maar dat is nou eigenlijk volle ongrijpbaarder. Dat had nog volle meer mooi film van BN de maat zien. Ze zei, ik had altijd het idee dat ik u helpen moest. U zei weer nooit fleurig. Hier nooit een eigen mening, zit in een hoekje. Ik mocht net fleuren werden, omdat u zei het net weer en ik moest die man helpen. En wat blijkt nou, die man die het dus als jongen van 18 jaar is hij naar Duitsland getrokken. Het wie hier een minne tijd, werkeloos, zit geen centen in de boezen. En ja, dan waren de zijn dat je daarheen kon krijg je een mooi pakje jongen en dan kreeg je heel wat centen en dat lukt. En waarom had ze daar in je keer in? Nee. Ik ben wel gewoon die daar ik zelfmoord pleegd heb van die band die dat lang net aankon. Even in generaliserende zin. Wat voor band zit er nou? Ben het alleen band van NSB'ers? Of ik ben van oren die iets maar de Duitse die een HSS'ers? Ja. Of, Ja, die komt sterk zien. Ja, En die gevoelens, die verschillen wel wat. Ik wil mijn huid net vallen laten. Het blijft mijn huid. Dezelfde huid die de redens onderbindt en die het toen fout was, dat het er verboden. En dan had er het dregen aan mijn hand. Maar dat ben vanzelf, ik ben bij, nou dat weer een dikke boef, hun huid. En dan krijgt de maatje mooi, nou ja, ik ken al die termen net, maar ik ken beter mooi voorbeeld. Ik kom daar in een praatgroep. Is net helemaal weer het verhaal, want ik moet daar samen net wat een levensgeschiedenis vertellen van één persoon. Maar ik kom daar een vrouwtje die haar huid als een held zegt. Dus waar ik net over praat, hij hier een pak aan. Hij weet er niet meer, maar wat er weer wist ik net. Ze weet zien je hier en dan wordt op straat zien en dan zei je, maar je hebt weer een dikke boef. En dan wil ze er thuis op praten en dan zei ze aan hem van, hier in huis wordt net verkeerd door uw huid praten, want die had altijd goed voor u geweest. Maar wat had er dan dien? Nou, en dan komt ze daar terug horen achter. En dan denkt zij, als die man zag, want dat wie een SS'er, dan ben ik verkeerd. En dat is een volle groter probleem eigenlijk. Dat is mijn eigen visie daarop. Ja? Dan, als je dan verder in mij zijn vrouwen leven. Ik vind bij Mali lijkt het een beetje anders, maar bij vrouwen dat speelt dan verder ik een rol.
zij door later nooit zelf een besluit te nemen. Ik ben bang dat ze het verkeerde besluit nemen. En dan zie je ze dus een dominante man naast hun, die het alles voor hen regelt. En dat kan dus wel goed wezen, maar dat kan ik wezen dat nou, net zo genoffelijke heren binnen en dat het dan later weer op een skiering uitdraait. Dus dan krijg je een hele serie van gebeurtenissen achter elkaar om. Ja. Zie je jezelf als slachtoffers? Ik vind dit jet bij het leven, daar vreeg je er net om. En mag ik daar alsjeblieft te lanen komen? Dat ken ik. Dan komt ergens te lanen. En dat jet gewoon bij het leven. Ik heb hetzelfde ergens oors te lanen komen kennen. Lou de Jong het zijn die band. Er winnen 200.000 zulke band. Ze zijn soms in een band nog in kampen opsluiten. Ja, dan weet ik vaak geen plak voor die band verder. En het is volkomen begrijpelijk wat er toen gebeurd is. Maar Lou de Jong? Lou de Jong die zei, je bent jaren erbij. Ik oorlogsslachtoffers. En dan in verschillende gradaties vanzelf. Wij hier in het geluk dat we bij die Paak en Beppe te lanen konden. Ja, maar ik krijg zo'n geen schuld, wel straf. Viel je het zo? Nou, ik wil dat net zozeer zien dat ik nou griezelig getroffen ben tot leven. Ik wil het alleen als zien, dit is net een zwierd verhaaltje. Het hele leven is net een zwierd verhaaltje, van geen hier. En blijf dan maar bij de werkelijkheid. Het heeft mij geholpen als het ware, om alles goed duidelijker te zien. Ja. Ik meer reacties nou. Die benen in zijn praatgroep, dat is absoluut weer. Die hebben al je gemeen. Ze zit altijd te pinvisken. Als ze mensen zien komen van, nou die weet het wel, maar die maakt het geen druk om. En die weet het nog net, maar die zult daarnaast niet wel te weten komen. En dan die mag in de gaten houden, want dan kan ik wel eens een opmeter krijgen. Ja. Maar het verschil in deze uitsturing komen een hele plotte mensen te weten wat jouw verliezen is, die dat misschien nooit weten hebben. Dat doe je bewust? Nou ik het boek schreeuwen heb, nou mag wel. En ik denk dat ik door, omdat ik eigenlijk wel, dat ik wel heel zeker weet, uw hart heeft niks in verkeerde dingen doen. En dan was even een oorfeit om bij zo'n praatgroep die ben wel of 15 keer verhuizen. Maar die had dat weer een boef, die het meestal verred. Dan vind ik, dan wordt dat oors. Maar die zitten in diezelfde werkgroep, hè? Die praten net over, ja? Dat zijn oren net. Nee, maar die zitten bij jou in die werkgroep. Ja. Is het dan zo dat je oors en examen bij ons, jongen? Ja, want niks menselijks is ik jouw vriend. Ja, eerst wel. Dacht ik, ik hier gelukkig net zo'n huid. Juist. Ja. Ja. Zo is die reactie. Van elk. Denk ik. Je zit altijd even de boel op mijn uit te zetten. Dat is elke niet in komen. Nog even waarom dat boek. Waarom het boek? Ja, ik denk dat ik misschien eerst van mijn band. Mijn dochter, die had het nou lezen. Ik heb wel eens wat een hoekige reactie. Alles of niet. Dat zoals die band ik bekend blijkt. Als die kenmerken van die band voor het eerst onderregen krijgt, dan kan Ben wel mooi bevestigen. Dan zegt hij, dat slaagt op mij, dat slaagt op mij, dat slaagt op mij. Gewoon tot hetzelfde uiterlijke kenmerken. Ja. Reactiemanier. Ja. Je wil vaak net praten. Je zegt, nou dan net, dag, dan stap je op. Zo. Dat had die band ik wel eens veeld. Nou begrijpen ze het misschien beter. Maar ik ken misschien ben helpen of helpen. Dat boek kan misschien ben helpen. Met Van der Hout bijvoorbeeld in de gevangenis zit net. Die dik velen, ik jij er net helemaal bij sommigen. Ja, ben je van gastarbeiders? Die zelf voor een Fries boek lezen. Nee, maar, ja. Wanneer komt het boek uit? Om een bevrijding heen. Ze zijn er druk met dwanden. Ja. Ik kan het net exact zeggen. 1 april, midden april.
Het pak van uw site. Ik kan het aanbevelen. Net alleen voor band, want het is eigenlijk een bandboek. Maar echt voor ouderen. Het is 7 minuten persoon. We zorgen, we dat altijd doen, nog een keer waarom op het onderwerp van deze uitzending in dichtvorm. Dat doen we deze keer met Benny Holtrop. Tweede generatie. Het heugt hem nog zes koon. Als wie het juster dat er duimling wie op een speakerlezers van onkel Willy. 1, 2, 1, 2. Zij zetten er in het eerst aan wat onwennig nog en binnendoor de lange gong vastskut. Maar in een kiboeten oerbreger in zuiver minder als 1 stap de 100 milen terug de born. Und weer varen, hier van onkel Willy leert. Hij zong het lood en mij zijn maten plechtig op distantie. Hij wie de hele vraat wel treest. Maar hoe het nou die in een regel verder ging, en werd er hinnevaren moest, dat wie hem net van jochten kleer. Dat lag nog in de toekomst en die liet hem koud. De holle in de wolken en de voeten licht, hier het drok mij sierlijk doensjen oer de ranen van de vraat. Het heugt hem nog zes koon dat er in het voorbijgaan van de tijd in een west zijn paken zeeg. Die wenkte 4 efter uit het boethuis waai. Wat wie dat lang verlien, dat paken nog om haar joeg. 5 jaar, wie meer als 100.000 milen. En dat wie nog wefjeder als het skimmig tjuster dat roenom op een kim stie. Want tjuster en onwis wienen de tijden, dat onkel Willy haar in efterlitten hier. Het heugt hem nog zes koon dat er zijn maten een voor een verleer en slimmer pakenrekken hommels waai. En eensem zocht er warmte bij de stwarm, de Rijn, de Tonger en de bolder in de zee. En geende wij, die nachten, dat er wacht houdt, om het heel tijd vaker spiekerlezers dwest terug de tranquilizers hinnen hem uit de sliep marcheren. Mijn onkel Willy vooraan in het gelid. Zien, onkel, die hem net meer zeeg. Skroosk, op bleete voeten, het lichaam van een kjeld bebieten, stier de naai te sjen in het wiete gas. Het joeg hem neer dat er al jaren wist werd onkel Willy hinnevaren woe. Maar Engeland was gesloten en de sleutel was gebroken. En Heid, die altijd nog de lokskaai van dat veske hier, zwijde er deer. Het zal hem nog lang heugen. Elk jaar gaan hem van ijs die 2 minuten stilte oer de leer en dat gedicht van Tini M. De wurgers van het neven jitte kennen. De vrijheid weer net om een nacht. Er wie een helden mij aan ex die jaar op jaar weer aandacht vregen. Omdenken op een radio en voor de televisie. Hoe is het jou te die? Hoe is het doe begonnen? Want het blijft goed, zo hield het op een ei te witten. Dat houdt de vrijheid jong en zoen. Het heugt hem nog 6 koon, dat giele prinsje uit het hof naar dwaske op een zouder van dat jonkje met zijn grutske 100 mils spiekerlezers aan. Het is 2 hele minuut van zo'n. We binnen het eindkomen van de aflevering Jongetje van Net 40. Dus dank je uit naar Benny Holtrop voor het lezen van het gedicht. En naar zus Wassenaar. Ik vond het eigenlijk heel dapper dat je je verhaal hier vertellen wonen. En ik hoop je dat jouw boek lezen wordt door de mensen waar het van bedoeld is. Maar dat is eigenlijk aan iedereen, hè? Ja, ik hoop het wel. Maar, Ja. nou, het is hier een reclamepraatje. Ik vind het heel mooi. Het is nou maar zo'n kwaad dat deze mensen soms ergens vervregen worden. Ik de meest van een werkgroep. Ja, Ja. heel lang hebben ze er net bij gehad. Is ze maar erbij jaren dus. Ja, ze doen goed werk. Ja. Vind ik. Goed, dikke dank voor je komst naar de studio. Graag die. We binnen terug in wat is de aflevering van Net 40 onbelangrijk. Na je weekend ben we er weer. We praten dan over evacuees. Komende toortje dus, om 6 uur bij Radio 1 horen. Net 40.
Wilt u na deze uitzending met iemand praten, maar kunt u of wilt u dat niet met iemand uit uw eigen omgeving? Dan kunt u bellen met de SOS Telefonische Hulpdienst. U hoeft uw naam niet te noemen. Aan de telefoon zit een vrijwilliger die naar u wil luisteren. Het telefoonnummer is 058 13 20 00 en is dag en nacht bereikbaar. Wilt u per se met een vrouw praten, dan kunt u bellen naar de vrouwentelefoon. Dit nummer is 058 13 33 00. Dit is Radio Eenhoorn via de kabel op 94.1 op het beeld, 96.1 in Menamera deel en via de ether op 100.5 megahertz.